Geer is mijn alles. We klagen altijd. Al heel erg lang. 10 jaar geleden heb ik kanker gehad. Toen had ik altijd zijn muziek en zijn foto's bij me. Dus toen dacht ik vorig jaar, doe eens gek. Zet hem hier op. Dus met trots. Gezellig hoor. Eindhoven, jullie hadden het ook met z'n allen, hè? Vanavond leef ik me weer uit. Op volle kracht ga ik vooruit. Ik geniet van iedereen, van de mensen om me heen. De echte fans van Gerard Joling gingen zaterdagmiddag helemaal uit hun dak. Op het dak van de Mediamarkt, waar de kerstverse ridder in de Orde van Oranje Nassau een optreden gaf om zijn nieuwe cd te promoten. Mogen we u feliciteren? Je mag wel jij zeggen tegen mij, hoor. Ja, ik weet niet, hoe moet u aanspreken nu? Nee, gewoon jij, gewoon Gerard zeggen, ben gek. Ja, ridder, dan krijgt u niet gewoon Gerard. Ja, zeg schei uit. Nee, het is een ontzettend leuke bijkomstigheid dat dit gebeurd is. Dat ik koninklijk onderscheiden ben, maar er zijn natuurlijk nog zoveel andere mensen waar we het nooit van horen of zien of lezen. En die doen misschien nog wel beter werk als dat ik doe. Maar ik ben er natuurlijk wel hartstikke trots op. Zeker omdat ik het ook totaal niet verwachtte. En daar heel veel kennissen, vrienden en mijn moeder, mijn broer en mijn zuster erbij waren. En dat zijn altijd bijzondere gelegenheden, omdat we natuurlijk allemaal ons eigen werk, ons eigen leven hebben. Dus nee, superleuk. Ik ben er heel blij mee en heel trots op. Absoluut. Ik zie bij jou hetzelfde. Op Ik Ook Van Jou staan al 2 singles die op nummer 1 kwamen in de single top 100. De Nacht Voorbij en het duet Echte Vrienden met Jan Smit. En binnenkort komt er ook nog een titelsong bij van de nieuwe film die gaat komen over 2 weken. Dat heet Boerenliefde. En dat is een heel leuk liedje geworden ook. En daarbij zing ik ook nog Mama. Speciaal voor alle moeders voor Moederdag misschien wel. Die oude van... Het is een oude van André Hazes. En die hebben in een nieuw jasje gestoken. En de tweede stem, prachtig op het liedje, wordt gezongen door Jan Smit. En ik heb de lead. En ja, wij zijn er erg content mee. Want het is heel mooi opgenomen. Met heel veel strijkers. Een mooi Spaans gitaar. Een bandoleo. En een... ik ben ontzettend blij met dit album. Het gaat heel goed. Jouw vergeten.